Ik wist het. Wat lan? Ze hebben expres gedaan, klootzakken. Kijk deze. Ja, hè? Echt een klootzakken. Ja, dat was gewoon toevallig. Ik wist niet dat hij mag gekocht. Als nu die anderen het ook hebben, şakadan yapıyorlar ama ben bunu internette gördüm. Ulan bakma daha sıcak valla. Bende tişört var. Niks toch? Burası bir de ya. Hey mooi shit joh.